Is goed. Goed zo. Ik trek niet. Ik trek niet op. Heel graag. Het is 5-3. Er wordt een 5-3 voor haar. Wat is het nu? Lees je uit, Robert. Lees je uit. Nou, maar ja. Ik zet 6-4 is het al, hè? Oh, nee. Oké, nou daar gaan ze hoor. Dit wordt helemaal een rodeo. Ja, nog 7-5 voor Holly. Oké, go party! Rodeo. Ja, we lopen naar daar. Anders wat een zeker gepakt, hè? Ja. Nee, je mag niet meer kloppen. Niet meer kloppen. Wat een rij. 8-5. Go, Alex. Go, Alex. Go. Hou jij bij? Hoeveel is die bruin, hè? 4? 9-5. Je moet goed op de draai doen. De draai is 5. Nee, gewoon. We moeten even een longeer zijn. Ja. Willen jullie een longeersreis? Die staat hier ook nog wel. In ieder geval nee, die staat er. Waar? Ja, die wel. Ja, aan de rand. Moeten jullie een longeersreis? Hoeveel staat nu? 9-6 ja. Volgens mij. 9-6, ja. Kan dat niet
Pieken. 9 voor links. Voor rechts. Ja. 9-7 voor